Als Robin Veldman het veld opkomt voor de allereerste training van het nieuwe seizoen, dan shot hij dat er ijs net zo volle verloor is. Marcus Linde is er nog, Sagaritis en Luc Brouwers staan op het trainingsveld. En dat geldt ook voor Joris van Overheem. Het zijn alle jaar dezelfde gezichten. En dat bevalt Robin Veldman wel. Ja, dat is vrij uniek ook, denk ik. Het jaar daarvoor hadden we volgens mij 13 nieuwe spelers. En als je dan nu kijkt dat we eigenlijk de selectie compleet hebben op papier, hè, want de internationals zijn er nog niet, met ook hoe we zijn geëindigd. Ja, dat is denk ik mooi, maar we moeten niet naïef zijn dat na een seizoen als vorig jaar dat er nog spelers met waarschijnlijk een late markt nog wel gaan vertrekken. En dat wij het huiswerk wat we gedaan hebben hopelijk niet voor niks is geweest. Ja, maar dan hoort het misschien ook wel rekken maar een eventueel vertrek van Marcus Linde. Want er leidt natuurlijk een serieuze aanbieding van SC Braga van 4 miljoen. Sagaritis die weer waarom keer naar zijn oordenclub. Maas Willemsen die natuurlijk een geweldig seizoen hoorn het. De interesse van FC Utrecht van Joris van Overheem. En zo kan ik wel even trokken hier. Ja, zo kan je wel even doorgaan. En nou ja, het gebeurt in de technische staf, het gebeurt bij de spelers. Maar zolang er niks concreet is en zolang het zo bij Johan ligt en bij mij niet wetende is dat er een gesprek volgt over een contract met een speler omdat de clubs er nog niet uit zijn, dan reken ik de volgende dag gewoon weer op die speler. En ja, dat is denk ik ook deze fase van het seizoen waar we rekening mee moeten houden maar we zijn voorbereid. De man die het verantwoordelijk is voor het geerstaan van de selectie is technisch manager Johan Hansma. Hij bepaalt of spelers voortmaaien, ja of nee. Zo wie er een bod van 4 miljoen van SC Braga voor Marcus Linde. Maar dat is nevens Hansma te min. In principe heeft Marcus nog een contract tot 29. We zijn heel blij met Marcus. Wij denken dat er ook nog rek in Marcus zit. En dat zijn waarde niet minder gaat worden aankomend seizoen. Dus er moet wel een heel mooi bod op tafel komen, willen wij daarmee akkoord gaan. Oké, dus Braga moet weer even serieus denken voordat ze weer met een tweede bod komen. Ja, ik heb ook met ze gesproken en heb ze dat ook gemeld. Marcus Linde zelfs bloot wat op de vlakte. Hij wilde net al te volle oekwiet. Yeah, I don't comment what's the interest and stuff like this. I'm just focused. I'm happy here to train today here, and then yeah, I'm happy to be here. I've just come back from a holiday, so I haven't think of anything else than come back here and train and play here. So this is just what I'm thinking. Yeah, but are you open for a transfer to Portugal? Yeah, I'm really happy here. This is all I can say. Dan naar Vasilios Sagaritis. Hij had meer tekst, want ook voor de linksback is er interesse. Onder oren van zijn oud-werkjouwer Panathinaikos. I think it's time for me to make a next step. Next step is going to be a club like he's playing in Europe, or a club is in a better league, like Bundesliga or something. But yeah, we're going to see next weeks. I think Johan knows what he has to do, knows the job, so I trust him. Yeah, but tell me, are you expensive? You ask questions like I cannot reply, to be honest. I don't know the price. Johan will set the price, and if you ask me, if one team wants you, he's going to pay 3, 4, 5 million. If they want to negotiate the 1 million, then they don't really want you. This is my opinion. Bij de eerste training van Heerenveen binden nog geen nieuwe spelers en er is ook nog geen infot. Is er dan heel dol geen nieuws te melden? Jawel, Sam Kersten had een hiertransplantage dien. Zo, ben Jo weer heel bijpraat.